Met één druk op de knop worden de machines van de afdeling radiologie weer in gang zetten. De eerste patiënten melden haar van de morgen al heel betiid. En de agenda met afspraken voor deze eerste weken zit al haast helemaal vol. Wat je de andere tijd steeds zien had, die enorme betrokkenheid die de mensen hadden mij de Sionsberg, die vertaalt zich nou echt weer dat mensen letterlijk wachten mij weer voor een onderzoek komen tot het de Sionsberg verhiepen is. En die nemen daar gewoon mij echt een bepaald risico. Want je hebt een bepaalde klacht waarom je hier komt en je wacht je toch op de Sionsberg. Nou, ik ben diep onder indruk. Ik op andere afdelingen wie het druk. Bij de balie kwam van 8 uur aan het ene naar het andere telefoontje binnen. Goedemorgen, medisch centrum de Sionsberg. En zo gaat het de hele dag terug. Nevens het personeel en de patiënten wordt het belang van de Sionsberg voor de regio zo goed duidelijk. Vooral voor iedereen, maar ook voor andere mensen. Wij kunnen dus nog naar rijden met het vervoer, maar stel voor dat dat net meer kennen, maar met de taxi of zo. En wij kunnen zijn inrijden. En als die avond zien, dan gaan we weer naar huis. Zo gaan we klaar. Het ziekenhuis is goed uiteenzet met een behind aantal afdelings. Maar nevens de nieuwe eigenaars moet de Sionsberg gauw teruggroeien. We willen het heel graag, heel snel. Alleen het gaat om een systeem die gestopt is en nu alle diensten moeten opnieuw herstart worden. En de toverwoord is veiligheid. Dus de veiligheid moet voorop staan, de kwaliteit van de zorg. Dus op het moment dat ik zeker ben dat een bepaalde afdeling de kwaliteit en de veiligheid kan bieden, dan gaat het van start. En dat kan heel snel. De oude Sionsberg wordt het neerwerk. Er blijven altijd minder afdelingsoeren als voorheen. Op dat is het eens echt net meer een ziekenhuis, maar een zorgcentrum. Centrum waar je niet alleen maar komt voor als je een ziekte hebt, maar ook voor andere zaken. Voor preventieve zaken, maar ook bijvoorbeeld voor je bril. En als je kijkt naar bijvoorbeeld een cardioloog, dan kun je bij terecht voor onderzoek, maar ook voor gesprekken over goede voeding. En dat hoort allemaal wel een beetje bij gezondheid en niet alleen bij het specialisme. Dus zo'n soort gebouw, om het zo te zeggen, gaat het dan worden.